Arjan Hut is dichter van Friesland. Een eervolle put. Maar hoe sjoggen de dagen van zo'n dichter eruit? Zit hij hele nachten met een screwblokje van zijn noors te wachten op inspiratie? Is Sas een prachtige dichtbondel tel de ierde stilte staan kan? Ik zit met Arjan op zijn smoeke zouder tussen de boeken, LP's en cd's. Is het moeilijk, een gedicht schrijven? Nee, helemaal niet. Bist je riek? Ja, best wel. Van het dichtje? Van het dichtje, ja. Hoe is dat zo gaan? Wanneer wist begon? Ik deed een lerarenopleiding Engels. Toen ben ik er in de Juntiets Friesk bij dwanggang. En toen ben ik eigenlijk, had ik het schreeuwen wat ik als bandy weer een beetje oppikt, gewoon om die taal te oefenen. De eerste 100 die vloepen er zo uit. En dan wist het uitschreeuwen. Rekkers in paniek? Ja, nee, toen werd ik stedsdichter. En toen kreeg ik opdrachten. Dus ja, dan kerst het net, toen ben ik meer observeren gang. Dus ja, wat gebeurt er al hier om je heen? Maar net alleen nog de dingen die om die heen gebeuren, maar ook de taal die om die heen is. Want hoeveel boeken had je intussen geschreven? Ik ben om mijn zesde dichtbundel taat, dus dat is Hak 6 van Skreun. Maar nou ben je dichter van Friesland, nou kiest er net meer omheen. Nou weet elke niet in de dichter bent. Nou zei ik dus, als ik me vaststel, ik doe dan was eens in een jury en dan moest even kwatten om het publiek vaststellen. En dan zei ik ben Arjan Hut en de komende 2 jaar ben ik dichter van Friesland. Freun Wien. Wien, do dichter. Bist je hier nog in het oude huis, bij us? Van de morgen roen ik een lege kamer in en voelde in adem in het venster. Mijn vingers printte ik de wudden, dat wat van jongen in bewaren bleu. En van die haren koe ik even, als wiersto een meeske. Toen zo zelf op de middelbare school ziest, hiest het toen toch dat je no dwaashoest was no dorst? Nee. Ik wist nooit ik wist net wat ik dwaan woe naar de middelbare school. Dus ik een berg paniek hoor. Het is nooit slagen om wat geschikt te vinden. Ik weet nog niet wat ik willen wil, dus daar dacht ik helemaal net bij. En ondertussen wie ik wil ondertekenen en schreeuwen. Maar ja, dat denk ik net bij dat dat dan niet werk kan. Hoe moeten mensen die over 40 hier onthouden? Ik hoop dat Vakkenmaal dan verfilmd is. Ik zou nog wel heel graag mijn jeugdboek afschreeuwen willen. Haatpersoon heet Vakkenmaal. En dat mensen die film dan joggen en misschien op school dan presentaties jou over die film Vakkenmaal. En dat ze zeiden, maar wist niet dat Arjan Hut ik een dichter wie. En dat ze dan was even een soort trivialiteit erbij. Nou ja, dat lijkt me wel leuk. Maar dat is mijn fantasie.